Goedendag, ja, we staan aan het begin van een ja, schitterend lenteweekend met hogere temperaturen en veel zonneschijn. Alleen zaterdag staat er nog wel een stevige zuidwestenwind. Ja, en dat betekent natuurlijk dat dit weekend de natuur ja, toch wel langzamerhand steeds meer begint uit te lopen. En dan krijg je van dit soort schitterende macro-opnames. En deze foto die is gemaakt door Sion de Vries uit Schiebroek. Nou, de komende nacht is nagenoeg alle bewolking verdwenen. Alleen hangt er nog wat sluierbewolking bij een temperatuur tussen 6 graden aan zee... ...3 graden nog in de oostelijke helft van het land, of van onze regio moet ik zeggen. En daarbij wijt matige aan zee tot vrij krachtige wind, windkracht 4 of 5... En die komt dan uit het zuidwesten. Ja, en dan morgen overdag, de zaterdag, is dus een mooie lentedag. Het is zonnig met wat sluierbewolking. Het blijft overal droog. Duidelijk zachter dan vandaag. 11 graden langs de kust. 13, 14 graden plaatselijk, zelfs al dieper landinwaarts. Maar. Aantekening op zijn plaatsen staat wel een straffe zuidwestenwind. Windkracht 4 of 5 boven land en windkracht 6 langs de kust. Nou, zondag dan duidelijk minder wind. Hetzelfde weerbeeld. En de temperatuur landingenwaarts een graadje hoger. 15 graden aan zee een graad of 12. Ja, en dan begin volgende week zien we duidelijk meer bewolking terug. Met name maandag is een bewolkte dag. Wel op de meeste plaatsen droog. En wat opvalt beste kijkers, de temperatuur die blijft toch wel in vorm hoor voor de tijd van het jaar. En steeds toch wel iets boven de 10 graden. Ten slot nog deze fraaie foto, genomen vanuit Schravenhagen in de richting van de Maasvlakte door Ben Kamp. Echt een prachtig plaatje. Gaat u er dit weekend op uit? Nou dat zal best wel met het prachtige weer. Vergeet dan vooral geen weerfoto's in te sturen. Fijn weekend, tot maandag.